Nog 1 minuut tot aan de start. 1 minute remains to the start of the second stage. 1 minuut avant le départ. Once again, ladies, the first part of the stage is neutralized for 2.6k. We stay behind the two motors on the commissaire's panel. Het eerste deel van de tweede etappe dus is geneutraliseerd voor 2,6 kilometer. Blijven we achter de beide motoren. 10 seconds to the start. 5, 4, 3, 2, 1. Have a nice race, lots of succes, bonne chance, veel succes dames in deze tweede etappe.